Hallo allemaal. Zoals jullie kunnen zien sta ik voor de molen en ik sta in Nieuwvliet. Ik ga vanavond iemand interviewen die ons hier veel meer over gaat vertellen. Deze meneer gaat ons vanavond iets vertellen over de molen van Nieuwvliet. Wie staat er naast me? Sjaak Michielsen, de voorzitter van de Stichting Molen Nieuwvliet. Kijk, dankjewel Sjaak dat je de interview met ons zou doen. Hoe oud is de molen? De molen is van 1850. Wordt de molen nog gebruikt nu? Hij kan gebruikt worden, maar vanwege de milieu en hygiëne zijn we ermee gestopt om voor consumptie te draaien. Oké. Eventueel mensen voor veevoeder, die kunnen altijd terecht. Die kunnen nog terecht. Ja hoor. En nu wordt het dus niet meer gebruikt eigenlijk, wegens de hygiëne, omdat al die regels zo aangescherpt zijn? Ja, maar we zijn wel draaiende voor de toeristen, uitleg aan toeristen. En dat is wel geliefd. Tot vorige week nog zo'n 50, 75 bezoekers per middag. De woensdagmiddag en de zaterdagmiddag zijn we geopend. Nou kijk, dat is toch mooi, dat er nog zoveel interesse voor is. En u doet eigenlijk al die rondleidingen? Nou, dat doen we met z'n vieren. De stichting bestaat uit 4 personen. Ik als voorzitter en dan nog een secretaris, penningmeester en nog 2 leden die hoeven dus eigenlijk gewoon meedoen. Ik had gehoord dat de molen ook gerestaureerd moet worden in Nieuwvliet. Dat klopt. Een hele grote restauratie van ongeveer €350.000. En, een deel van de kapbedekking moet vernieuwd worden, 6 vierkante meter. En de lange schoor en de korte schoor, lange spruit, korte spruit, dat moet allemaal vernieuwd worden. En ook nog een deel van het metselwerk, want de molen is eigenlijk niet meer waterdicht. Aan de binnenkant is het eigenlijk groen van uitslag. Ja. En wie gaat het allemaal financieren? We hebben financiering toegezegd gekregen van de provincie Zeeland. We zijn in onderhandelingen met de gemeente, Prins Bernhard Fonds en eventueel nog de Rabobank. Zou u de schade ook even aan ons willen laten zien? Ja, natuurlijk. Dan lopen we even naar binnen toe. Ja, super, dankjewel. Ja, de muren zijn ontzettend vochtig, groene uitslag. Dat kan je duidelijk zien en dat komt dus van de buitenkant af. En de muren zijn ook eigenlijk gebarsten. En hoe komt dat? Dat is in verband met de oorlogsschade nog. Van granaat en bominslag hier in het land. En door de trilling, de romp is natuurlijk een vast geheel en door de trilling zijn er scheuren in de muur gekomen. En daar trekt dat vocht, van de buitenkant trekt vocht in. En dat hoogt zijn eigen op en dan trekt het naar de binnenkant toe. Sjaak, heel erg bedankt voor het interview. Zou u graag in het kort nog iets willen vertellen over de molenprijs? De molenprijs, de adviescommissie moet nog groen licht geven. En dat horen we half juli, of we dus mee kunnen doen, ja of nee. En dan de stemming is dan vanaf 12 of 13 september tot 1 oktober. Super, daar gaan we hopelijk meer van horen. Jullie dankjewel voor het kijken.